De tijd had geschoft, de tijd had geschoft. De jocht en zustre dagen, die het leven jocht te dragen. Leni Dijkstra die draait nou wel eens de plaat van Hij Tetman de Vries zijn succesverhaal De Tijd had geschoft. Dat had de tijd nog net. Het wie 23 januari 1944 dat het songspul De Tijd had geschoft van de Fjouwerbroren en twee zuster de Vries voor het eerst opvier waren op de bopperseel van Groter Horne in Bedgemermoenen. Tetman is 100 jaar binnen. Dat was vanzelfs betocht. En zo kwam Tetman eind april dus weer om in Bedgemermoenen. Noffelijk in een bakje. Dat is omdat Tetman vanzelfs, ik noem nog, het stek van dochter Leni en de haast ongenomen zoon Riens Gratema, dat nou in Bedgemermoenen speelt het mijn meidje voor. Dat die het net de tijd had geschoft. Maar het is lieke goed hulver kenbaar als Riens en Leni en Clara Reulman onder het repeteren binnen. Doe kan de meid in het woon. Doe lagen alles is zo. De mooie meid mij zijn blauwe loft is voor meesken en voor bloem. Grif het meiste schoft is voor meesken en voor bloem. Grif het meiste schoft. Oké. Nou, Paulus van der Laaien, dat weet ik niet. Aha, Dat weet ik nog. dat is een timmerman of zo. Tetman de Vries trouwde in de tijd met Mine Ganzinga. In de oorlog kregen ze twee famkes, Leni en haar oudere zuster Anneke. Die rent hier in Bedgemermoenen met Wieke de Vries en dat is de oudste dochter van Tetman zijn tweelingbroer Jarig, die trouwt weer met Jijke Fokkinga. Anneke van Tetman en Wieke van Jarig leerden hem roem in het bettenplak van Hardenheiten, Bedgemermoenen. Oh ja. Ja, en jij die het huis weet dus Heid en Amatets binnen. Wel van Huisma, Ja, wel maar vrij. dit weer er Doe net. het Het is maar. dit weer er net. Dit weer er al in net. En het weer een dubbelhuis. En dan wennen ze in de ene helte. Ja, ja. En in de andere helte, daar wen een andere familie. Maar dan moesten ze 's nachts uitslepen. Ja. En dan zongen de band. Ja, ja. En dan luisteren de boelje. Ah. Dus En dat wist was al al het waarom? hele prille begin. Maar waarom ben ze naar de andere kant verhuizen? Omdat het te liets was. Ja, ja. Kwam te volle Wie band, dat hè? bretters? Ja, ja, zeker. Ja, dan ben ze naar die kant gaan. Ja. Je bent ze dus opgegroeid eigenlijk. Ja. Tijn. Ja. Je bent ze tijn. Je En ziet het. Maar er werd toen nog een sleet voor, hè? Ja, Je maar moet nog een wie een sleet bregje? Nee, maar weet een ik paard. niet. Dat weer dus wel. Wie een paak en Beppik jongens? Us Beppe. Us Beppe die weer zo muzikaal. Us Paken die weer meer van het schreeuwen. Us Paken die kon heel goed schreeuwen. Die had ik in mijn poesiealbum mijn eigen betocht gedicht schreeuwen. Maar us Beppe weer van de muziek. En us Beppe die het letterlijk maar mijn man wil, dan wint ze het hier dirigeren. En dan zei us Beppe, nee Jelle, dat doet verkeerd. Ja. En dan zei je, ja dat wie Beppe nog. Ja. En dan zei ze, nee Beppe, dat weer vroeger zo. En dan hield ze door op en slaan. Ik weet het net correct, maar Beppe weer de muzikaal. Ja, in de huishouding werd een soort zongen. En mijn Beppe, weet ik naar neer ben, Beppe Eentje. Leni hiet ik dan, maar Beppe wou net dat ik Eentje hiet, want dat vond ze een vreselijke naam. Maar dan komt ze net verder, maar in een vrouw, zoals Beppe. En dan moesten de L van Paken Leeuwen moesten maar voor, dan was het een Leentje. Ja. Maar in die huishouding, dat had ik het van mensen die het herkend hebben, die zei Beppe wie zo muzikaal. En dan had ze al haar band had ze ook, die muzikaliteit had ze die mooi doen. Maar dat er 5 jongens en 2 dochters winnen, dan kon er in die tijd maar 1 trol leren. En dat wie Tetman, een van de jongsten, dus net. Maar ik kon heel goed leren en dan moest ze squallen aan, wie tredje neer. Ik kreeg een grote ploegsquan van zijn broers, nou als de broer. En dan stierde de hele dag in de 8e hele stierde er bij boer Hannema stierde de stiekel te stekken. Stiekeltjes van die distel, dan moesten ze uit het land steken. En dan heb je me eens verteld dat er dan als jonkje fantasieën hier over wat er al hier in de vrouw wie. Nou, toen kwam hij bij mocht hij de boodschapppen uitzuttelen bij de coöperatie. Dat was een winkel in Bedgemolen. Er stond een grote koer voorop en een fietsen tot het warp. En dan weet ik al het verhaal hier. En van verder al, daar komt Tetman ook weer om. Want wie altijd een fluitje en jongen en fleurig.
Ik zong net voor de Sinten, die krijg ik erop dan. Ik zong dat eerlijk weer omdat staan op ons jongen. Ja, dat is net weer, hè? Zo liedjes meidje volle, Nog volle meer. het is mijn lippen en mijn zin. En wij zongen eigenlijk altijd het weer gewoon ons hobby. Het weer is plezier, het weer is jongen, het weer het mooiste, het weer. Het klonk mooi. En dat is er maar de breileppel in gaat, hè? Komt een liedje op mijn taal. Spelen al bij het korps, hè? Hele huis, ik heb er hele mooie foto's van. Daar zit er zo'n jongetje van 15, die had er pet op. Zo'n broekje tot aan de knibbels en de liet ze kromme poortjes, want die hier er, benen. En dan zit er zo stoer op, maar zien, wat blazen, de trompet of dat kreeg wat. Dat ding hing het je nog. De harmonie in Bitgem, het korps, dat bestiert 45 jaar en die vregen midden in de oorlog in die, vregen zij dat hij een jubileumstuk voor haar schreeuwen wordt. En dat had die in 1944 is dat opvierd in de eerste januari. Ja. Maar hij had dat schreeuwen, want hij was ziek, kreeg difteritis. En hij moest ook naar een barak, want wij waren Lietse famkes, mijn zus en ik, en dat was besmettelijk enzovoort. En toen zei ze met hem, nee, ik pas op die, dat bleef thuis. En we zetten een bed op zolder en ik verzwaar je die. En hij had er 6 weken zitten, 6 weken op zolder. Het enige lucht dat er hier, het kwam toch het Lietse Zouderfeestje. En we werden in Ljouwt voort met Vleerveld en dat werd geregeld bombardeerd. Frisian Flag, bedoel ik al. Dat werd geregeld bombardeerd. Door de Engelsen. En hij ziet dan door het Lietse dakfeesterke ziet er naar het vuur en de reekwolken te zien. En onder, mem en wij naar de Engelse vleentuigen die het oor vliegen. De tommies, ze in zo'n donkerbruine bron. Hadden ze van 14 naar aankomen. Oh, zo mem. Daar komt bruin smek voor. En dan zetten zij ze een chupon op een kop, als helm. En wilst heel Europa in de bronnen stier, schreeuwde je hem uit met difterie. Op dat kamertje onder dat dakruitje het meest positieve en het meest optimistische stuk wat er bestiert. Ja. De tijd had je skoft. De tijd had je skoft. De jacht en schusste dagen die het leven jou te dragen. Ja, gene vervrienden, de tijd had je skoft. Jongspul in fjouwer bedrijven, zo heet het eerst van de tijd had je skoft. Fjouwer roeren en 't was zusters, zucht het is de hele kloft. En mijn dochter, zucht en jocht, komen wij je joet van jocht. En mijn dochter, zucht en jocht, komen wij je joet van jocht. Ze hebben net geen loodsinstallatie, ze hebben geen lucht. Ze spelen soms maar bij een peer van die Lietse pitjes. Ik weet het alleen net. Maar ja, zij kon wel wat. En daar gaat het op. Ze kon mooi jongen. Ze kon leuk spelen. De inhoud wie goed. En het sprutst de mensen aan. Het rekken, het gevoel, het taast in het moord. En ik denk dat dat ik wel... Dat had het waarschijnlijk wel west. Dat ging als een soort golf, als een vreugdesgolf, ging door heel Friesland. En alle plakken, overal speelden ze. En hij vertelde dat ze mooi toen ergens aankwamen. Dan, nadien, ze zat tot Friesland en dan zeggen ze van 14. Oh ja, daar maar weer wezen, want daar zit de vlaag op het toer. Daar is het feest, wist wel. En ja, hij had het zelfs, het is hem ook hoe komen. Hè? Hij had het, nevens mij, helemaal niet verwachten. Hij had eerst ook nog zijn baan aanhouden. Want ja, daar speelden ze 200 keer in het jaar. En toen had hij dus is een beroepsworden, in die tijd beroepsworden. Keer tot wie verkeerd, door was en bruin maar wit. Dezelfde waar die viste wiet.
nou ik er dus helemaal echt indoek ben... en ik ben nou zelf 21, en dat ik nou pas denk van... Oh, wat hier die man een stuk creativiteit. Wat had die een liedje schreeuwen en oer elk onderwerp, eigenlijk net één onderwerp net. Het ene dotje meer is te horen. Want dat ook het in de band is van de bolle is van het sjoor. De bolle is van het sjoor. Nou, dan weten ze. Een bolle en het sjoor? Dat bloed weer van us en het meer van een hoor. Dat beschutte us vrijheid, de oorlog wie oer. Het stikt natuurlijk heel erg over Heid, maar ik wat Heid voor hem beschutten had en wat er voor mij beschutten had. En we doen wat sketsjes en we doen soort liedjes van hem. En nieuwe liedjes had, Riens had liedjes kreun, Leo had liedjes kreun. Ik heb een soort herinneringen opskreun. En zo is dat al jaar in elkaar breiden. Ja, doe kan de meid niet van dat man niet los. Je Michael Winter, ik hoor van alle vrouwen onder de witte hier. Van lach en klachten, al jonge zwaarten, van nietske, zietske, hinke, minke, kans en knier. Je Michael Winter, ik hoor van alle vrouwen onder de witte hier. Van lach en klachten, al jonge zwaarten, van nietske, zietske, hinke, minke, kans en knier. De jonge generaties, die zeggen ze dan van Ted maar de Vries. Daar hebben we nooit van gehoord eigenlijk. Hè? Dat die man van het sigarenwinkeltje, zeggen ze dan. Ja. Hoe neemde hem zelf? Nou, geen cabaretier. Nee. Want dat wie in die tijd net zei, hè? Geen maatschappijkritiek of taboe terugbrekkerij. Nee, dat wie er net. Het moest al je mild. En de tinten moest vol, hè? De zeel moest vol, de tinten. Elke knieën moest erin kennen. Hoe zo is hij hem zelfs neemt? Dat hield het nooit hoor. Net oer acteur, net oer cabaretier. Oh ja. Hij letter doet ik ook maar spelen. Toen neemde hij hemzelf, dat vonden we heel deftig. Auteur-acteur. Dat had er nog wel eens koffer zijn. Hij wie geen cabaretier. Hij wie wel kritisch, maar... Hij kreeg een lovende kritieken in de kranten. Want de kranten wonen heel graag die kant uit. Maar heel vaak, dan ging hij op tournee. Dan gingen wij in juli, begon dat in de tinten. En dan zei hij nou, soms een vier. Dat was een heel leuk noemen. Dan waren er wat rabben op het dorp. En dat spelen wij dus doen. En dan zei hij, dat noemen het circus, zei hij, dat noemen het eruit. Och jongen, en wij vonden als jonge mensen dat een van de leukste noemen die erbij weer. Maar ik hoorde het er gewoon uit. Het docht niks, zei er dan. Mensen hadden geen boodschap aan. En hier de klik? Ja. Ja, ik denk het wel. Ja. De orenbroers en zusters jekken nou. En Tedman speelt terug met jarig. Teds en Jets. Ik kwam op dit broodje, mijn tweelingbroer. Tedman een kwartier let als jarig. Letter zei Tedman, nou dat kwartier kun je gauw inhellen. En een verse commentaar van jaren weer die wordt het mooiste kwartier van mijn lippen. Ik kan op dit broodje, mijn tweelingbroer. 12 van die blauwe jongens, dat wie is mijn toestuur. Jarig en hij wie natuurlijk een kostelijke combinatie. En hij die schreef het ook altijd op jarig zijn hoed. Jarig wie altijd de arbeider en een beetje de underdog, de lietse man. En hij wie altijd wat de waas en de boer en de grutman. En nou ja, de mensen die waren hartstikke solidair maar jarig. Want och, dat was zo fantastisch. En hij wie eigenlijk wel een klootzak op de deal. Oh, die man. Maar ja, hij joeg jarig de rollen en sieferde hem zelfs voor het waai. En is hij wie ik op toneel eigenlijk altijd de eenvoudige. Ja. Maar dus hij hier wel de lach aan de kant. Ja, zeker. En dan ben je zo met Ted voor eens wat jaloers, ja? En dan speelden ze en dan zei je van, ja, nou, daar heeft altijd succes. En dan zei je, nou, Ted, dan draaien we het jongens. Daar stond mooi hier al en ik door din. Maar dat is net zo makkelijk. Nee, maar dat dient ze dan Ze konden net. Ja, maar dan kwamen ze weer thuis en aan de orendags dan zei mijn Ted van, nou ja, het maakt maar weer oors, want toch is het meer succes dan ik. En dan zei ze, jong, wat was ik, hast het toch op mij schreeuwen. Ja.
Ja, en zo wie het natuurlijk ook. Om het tijd schreef het op zijn broer. Maar u had weer wel wat, hoe moet ik het zeggen, intellectuele regime had. Ja, zeker. Dus Die weer volle nieuwsgieriger. Die die volle wil met alles dingen weten, weten. ja. En dus hij vond het wel best. Ja. Als je in 57 bij het zeilschip Tetman de Vries komt, kom je dan in een familie? Nou ja, voor het dadelijk. En dan zit voor het Pagelieuw en Beppe eentje zit om de tafel. Maar alle broers en zusters en ontrouwen erbij. En dan bist je van de familie. Dat is frappant en gezellig trouwens. Heel leuk. Ja. Je hebt een apart gevoel, denk ik, hè? Ja, het is... Het wie een fleurige meisje op een of andere manier hier... Zie je het aan elk familielid zie ik wat slinger. Wie een familiebureau en doet ik er letter bij bijgegaan ben, doe wie dat ik eigenlijk een beetje een zaakje wat meer emoties zie als het normaal hebben zoeken, die toch het verlitten van de huishouding, ja. Ik ben dus begonnen met, zoals ik zei, met 4 broers en 2 zusters, 20 jaar terug. En ja, dus langzamerhand is daar natuurlijk, ze zijn getrouwd, de zusters zijn getrouwd en hun broers die hadden niet zoveel tijd er meer voor. Het was toen echt nog een beetje semi-beroeps. En toen heb ik andere mensen in mijn gezelschap aangetrokken. En daar heb ik jaren mee gewerkt. Maar ik ben nu van het jaar voor het eerst met mijn vrouw en mijn 2 dochters. Die dan heb ik vanavond ook kunnen zien. En dat is leuk. Ik vind het erg leuk dat ik dan nou met mijn vrouw en dochters kan spelen. Elke morgen hetzelfde uitje, maar de bussen op het waadje. Maar de boer die zit te stuwen En een fight die zit te prummen. Maar die ene daar is ho. Wat is er nou? Hij romantiseerde alles. Ja, ik denk wel, hij is al een romanticus. Ja, hij is een romanticus. Alles is eigenlijk correct, juist mooier als dat het is. Oeren kan wel wat een roze saus oerhinnen. Ja. Hij heeft zelfs heel wat op een noord, want hij weer beroep, zie al je mensen niet eerst. Dan moest alle hier naar een nijstik komen. Als er een nijstik kwam, dan wie hier had al 100 voorstellingen verkocht voordat het stik er überhaupt weer. En dus had hij altijd in de schijnwerpers. En nou ja, mem zou ik hoge bomen vangen, veel wind, zo mem dan hebben we in een glas, een hoes. Dan moet je hem nog maar al wennen. Die zou ze dat zien. Die accepteerde dat volle meer? Dus mem die weer gewoon een vrouw die dat accepteerde. En dus mem weer een hele degelijke vrouw die het maar de voeten stevig op een groes stier. Dat zeiden we, had er ook verzorgen dat wij moesten leren, we moesten piano spelen, we moesten op zangles en we moesten op weet ik vallen. En hij die vond het al wel best, maar ja, dus mem had toch wel mem weer nochter. En altijd dan is wat weer, dan ik had er ook een liedje hoor, hè? Dat vind ik zelfs heel mooi, dat heet mijn behoud. Want altijd dan is wat weer, dan zei hij uiteindelijk, Mine, dat is mijn behoud. Ja, dat is uit zijn eerste recensieboek. Nou, dat is een oud kastboek. Maar de Amalfi's had ik spelen. Dan zou je een fris kostuum krijgen. Een brief van Wim Kan. Ieder kennis aan Wim Kan. Jazeker, vriend. Beste vriend Tetman de Vries. Jazeker, vriend. Het is een vriend die mij mijn veilen toont. Of is veilen met een korte ei. In elk geval dank voor uw brief. Het is waar wat u schrijft en goed geobserveerd. Ja, ik ken het hoor. Dus hij heeft kritiek op Wim Kan hoor. Ik weet net wat. Uw liedje vind ik, wat berijming aangaat, wat primitief. Wat gedachten aangaat ook. Maar het zal, als het aardig gebracht wordt, wel wat doen. Het onderwerp is nu niet bepaald splinternieuw. Letter had de vrouw die gewoon oernomen. Dan heen ze er een sponsje in, maar wat oude klooien. En dat de preek dan s'nachts net al te boeiend weer, dan kreeg dat snuvende vrouw die eraan. Dat grote argewaasje van dominee. Boervrouw roekte dat ek, het sponsje ging de hele tjerkenbank los. Het kan wel eens wie erin dwaske, waarom als dat het erin kan. Ja. Ja. Dat wie doet het. De meeste songspullen van Tetman de Vries waren vaak door hem zelf vertaald in het Hollands. En zo wien ze het grootste pad van het hier wel onderwijs tot heulen waren.
De tijd houdt geen skoft. Het kan rabeteren, simmerwillen, contrasten, de rieke wieken. De tijd zal het leren. Mensen zijn mensen libben. Zo is het en net oors. Met fleur en vaasje door het Frieske geer. Altijd nog maar uit is. En hij joeg daarin oren Frieske artiesten de kans. Klaas Westra, Rient Gratema, Jetske Silstra, Riek Landman, Jelsje Das en letter Leo en dochter Leni. We spelen veel voor de boerenstreken en zo. Voor verschillende plattelandsorganisaties, plattelandsvrouwen en boerenorganisaties. Ik geloof dat wij, doordat wij zelf van het boerenbedrijf komen... Ik heb vroeger zelf ook aardappelen gepoot en zo en hooi opgestoken op de wagen. Ik geloof dat ze dat echt wel bij intuïtie voelen. Dat is wel echt, dat doet hij goed, hè. Dit wie de start in 44, in bedgemolen slucht en rucht. De finish leidt in 69, want de tijd die houdt geen skoft. 3 broeden en 2 zusters die er destijds mij reed. En harren heb ik het te danken, het 25-jarig jubileum. Tetman de Vries houden met zijn jongspullen op in 1969. Zijn broer jarig wie doe al verstoren. Die is betocht. Hoe gaan we in Friesland eigenlijk met ons helden om? Nou, door Tetman de Vries stoor in 1988 kwam er letter een beweging los om hem te vereeuwigen in een beeld. Tetman wie een man van het volk en het moest dus een geschenk worden van en bestuiveren door het volk. En het moest een plakje krijgen in de nieuwe harmonie die toen nog in aanbouw weer. Nog jetter een goene op een rekkenstier hien ze al een kunstenaar de opdracht doen voor het beeld. En net de meeste. Auke Hettema, beeldhouwer te Amsterdam. In het theatercafeetje in de zalmkleurige morgen, net 4 van de grote ruten onder Wetterkant. En daar had Hans Wiegel het op 30 december 1994 ontbleerd op een jong die als een ouderwetse Tetman-jong beschouwen worden koer. Zo machtig wie het Friese volk opkomen. In 2006 wie het beeld in het verdween. Het theatercafé moest opnieuw inrichten worden en de vlier vanuit. Op mijn vraag of het waarom kwam, of wanneer naar de halve verpleegd worden zoer, andere de nieuwe directeur Arthur Oostvogel Suntjes dat er hem dat overreden. In het herinrichtingsplan van de foyer is het een vreemd element en ik vind het te goed om het ergens weg te stoppen onder een trap. Uit de harmonie wij, maar we hebben daar dat dan? In Tresor, in de alleronderste region van Tresor. In het hok van de oude rommel. Nou ja, daar is het nodig maar wij hellen. Het eerbetoon krijgt bij plak. Een stukje. Bijna. Al moesten de zaagjes en de draaikeuken er nog rond te pas komen. Dan leidt hij en niks zei hij. Hey. En nou liep het mij het moment aan om het beeld te ontstoppen. Dank u wel. En dan zie ik dan nou Tetman even over zijn half aaien, want ik weet dat er daar een heel soort prijs op stelt als een Frammeske dat. Zeker een Frammeske uit Witgemolen. Maar leer daar respect, hè? En hij jet op een goed plak. En dat ken bij Tresor, maar wat Pieter ik zei, in de harmonie, hij zet Tetman de Vries in de harmonie in Ljouwen te staan. En je kan er wat vinden van wat je willen, maar de familie de Vries stier op een voetstuk. De band kregen daar het stempel van mij. Ja, natuurlijk. Je kreeg altijd het stempel opdrukt, maar dat vonden wij net altijd lekker mooi. Nee, dat vonden we helemaal niet mooi. Nee. Want je willen net beoordelen worden naar je heid en men. Dat is nog een keer zei je bent de Nou, het is heel dubbel. Je bent aan de ene kant wel grutsk. Ja. En ik weet het nog wel het heid en ambiat dan op die
toen ze 40 waren, toen die op die kar door de stad en dan wie ik wel Gritsk en een koets, ja. En dan mocht ik in een week 15 en dan mocht ik douchen. Maar al je grote jongens en ik vond het wel spannend, maar het wie ik vaak wel lastig. Want wie zat dus mem zei, we waren wel in een glazen huis. Toen ik het school kwam in Zaalvoort, toen speelde ik een heel soort in de Achterhoek en in Zeeland. En ja, dan kwam ik thuis en ja, weer met me net en hard weer net. En nou ja, ik heb weer 3 benen en mijn zusje weer een 3 ouder. Dus die weer een soort mem, die past op ons. Maar ja, die ging dan naar Amsterdam studeren, doet ze een jongetje weer. En ja, ik was 16 en toen ik alleen nog maar mijn broertje. En nou, eerlijk zijn, toen dacht ik, dit zal ik mijn band nooit doen. Het zal leven, altijd die band al in de thuis. Waarom krijg je dan band, dacht ik. En het aparte is dat ik zelfs het paard ik losgegaan ben letter. Het is natuurlijk wel vermoeiend. Ik bedoel, wij hebben niet subsidie en dat is niet nodig ook, maar wij hebben altijd opbouwen, afbreken. Ik rij altijd zelf met een aanhangwagen. Verre reizen maken om dat nog 20 jaar vol te houden. Ik ben een jaar of 10 terug, toen heb ik een jaar gestopt. Maar toen, na dat jaar toen heb ik dan een nieuw stuk gemaakt en dat heette Ik kan het net litten, ik kan het niet laten. Maar ik kom nou zo langzamerhand, ik ben al 48, toch wel, ik wil wel een klein beetje minder spelen. Als je nagaat dat we zo'n vorig jaar nog 260 voorstellingen hebben gemaakt. En dat wij zondags niet spelen. Ik bedoel, dan begrijpt u wel dat het wel een hele... Nou ja, het is zwaar werken. En toen houdt hij helemaal op. Toen hield het gewoon aan. Toen ging het snabbelen, oren roenen. Ik ben de lokkigste man van hier de Frieske vrouw. Dit is geen show, lieve mensen, dit is weer. Want ik van Friesland en is Frieske mensen hoort. Werk vast jongen mocht nou 25 jaar. En als ik zong, dan zong ik net in de woestijn. Ik stier in Friesland, ik stier er middenin. Ik denk ik wel, Elke, dat hij echt wel wat verslaafd ontvaak weer. En doet hij in jaren seks de houdt hij op. Nou, dat wie verduus ik wat, want wij geen werk hier en geen inkomen. Hij houdt gewoon op. En toen ging hij toch wel een soort op een snappeltoer. Naar bruiloften. Ik heb een keer de wedstrijd bij Bernlef, bij de studenten in Grace. En toen vertelde letter mij hier de reunist, die zei, nou, je hart kwam op. Hier gewoon een kistje, een bierkratje bij hem. En dan ging hij opstaan en hij had dus een oren vermakken. Hij weer een soort stand-up comedian, zoals je hoort daar zitten. Dan deed hij wat uit zijn repertoire, wat liedjes. En dan improviseerde hij. En ja, ik denk dat Emma Sterre, het weer natuurlijk echt al wel, die man hier... werd ze joort uit al je zo druk hoe hij pensioen. Ja, hier geen pensioen. Zie je, dit is al je wat er nog iemand hier. Ja. En dat luidt al je in dozen. Ja. Had er niks van bewaren. Suft. Nou ja, dit is wel bewaren, alleen het net hier inplakt. Ik kreeg het te druk, ik denk dat het volle dingen aan de kop hier zijn. Mijn succes op een Frieske planken, laai hem aan de oude klanken, aan de spraken van die spaken, van die memmen, van die heid. Om te Fries en de Frie zinnen, deze taal net missen kennen. Om 10 versen, heel uw versen, in die taal verankerde leid. Je hak 25 jaar, dankbaar gebroek van makken. Maar die taal, dat eigene, koek de Friezen pakken. Zo is het precies, is heel wat oorzaas. Sa is het correct, omdat het eigene beter als het vreemd ons spreekt. De tijd had geschoft, de tijd had geschoft. De jocht en zustere dagen, die het leven jou te dragen. Ja, keine vervleden, de tijd had geschoft. De vrijheid die in de jazz zit. Dat vond ik gewoon heel interessant. Ik dacht van, dan kan ik dus, mag ik dus zelf bedenken wat ik doe. Dat is gewoon, vond ik gewoon een heel creatief ding en dat vond ik gewoon heel interessant.